Als je naar mijn huis joggen, dat staat nummer 13 op. Maar vroeger ben ik op Valom H277 onder Dant in mijn wouden. En zei iedereen zo'n uitgebreid adres, maar geen nummer verder. We binnen hier op een plek werd het ene verhaal naar het oren uit in het zin commercieel. Toen was het hoofdweg 13. Nou, ze alle mensen een brief kregen. Daar was een bijlage bij. En op die bijlage staan alle adressen van alle mensen van de Valom die ook zo'n brief kregen hin. En toen dacht ik van, die mensen, daar ben ik met groot, die wil ik beschouwen. En dat ga ik doen. Hiernaast zorgen wij de herberg van Hendrik de Bruin. Wat een feesten. Wie dat wil net zien. Maar ook begrafenissen, snijskwallen, vergaderingen. Er wie van alles onderhand. Warme herinneringen aan een mooie tijd. En nou, zo volle letter, dan komt er een boek uit. De 50er en 60er jaren. Een boek van 260 pagina's. Zit van alles, ik heb van alles beschreven. Je ziet bijvoorbeeld deze man die had vroeger ooit grensrechter was in de Eredivisie. Had ik wel eens verteld. Dat is Pip Utterdijk. 260 bladzijden vol met prachtige dingen. En het eerste exemplaar wil ik heel graag aanbieden aan Jan Kooistra. Jan, wil je hier even komen? Jan die had me gestimuleerd om dit boek te schrijven. Hij zei, op een gegeven moment zei ik tegen hem, nou, mijn hier ben ik wel klaar. En toen had hij me eventjes temperen. Hij zei van, dat denk ik net, jonkje. Dat is wel wat langer tijd voor nodig gaan. Dat mag u nog even in alle rust rostje, maar de eerste, ja, geweldig. En ik ga zelf ook nog wat boekjes kruinen, dat ik weet hoeveel werk er van had. Ik ben het meeste grutskop als straks, als het boek zeg maar uitdoen is, dat mensen dat even doen, dat ze het erop lezen en dat ze vol verbazing en verwondering naar dit boek zitten te zien. En dat ze zeggen, oh, dat ken ik, dat weet ik. En daar herinner ik me wat van. Dan ben ik grutsk. Want ik had mij heel volle nacht maken.